De familie Stoker krijgt de architect op bezoek. Bij meneer Vogel zijn ze al een paar weken bezig met de verbouwing. De hoogste tijd om eens te gaan kijken. Volk! Hallo, ik zit hier. Hallo. Hoi. Goedemorgen. Zo, hoe gaat het hier in Huizen Vogel? Ik zie dat er flink wat is gebeurd de laatste tijd. Ja, zo wel eens flink door. Ja. En heeft u veel overlast van de verbouwing? Ja, dat heb je altijd natuurlijk, maar het valt wel mee. Maar ja, als jij zit ergens, dan wordt het niks natuurlijk. En loopt u de hele tijd koffie aan te slepen of hebben ze dat nee, zelf? Nee, dat doen ze zelf. Dat heb ik ze geleerd hoe ze dat moeten doen. Heel verstandig. Voor iets terug, hè? Ja. Ja. Houden ze u een beetje op de hoogte? Wat de... Ja, natuurlijk wel. Want vooral om te kijken of alles wel aan de juiste mate voldoet. Zijn er nu ook nog dingen die bij u liggen, waar u wat aan moet gaan doen of ondernemen? Daar moet de boel ingericht worden. Ja. En dan moeten we kijken wat we gaan doen, wat veiligheid en zo betreft allemaal. En mijn dochter schaakt er vandaag een mooie keer op uit om te kijken hoe we die kamer in gaan richten. Vindt u dat ook leuk om te doen? Kijkt u daarna uit, naar die fase? Ja, natuurlijk wel, want daar heb ik het voor gedaan. Ja. Je kijkt er naar uit dat het spul eindelijk klaar is en dat je daar dan kan slapen en dat daar de douche is en dat je er niet meer naar boven hoeft. Maar zover eventueel is het nog niet? Nee, dat duurt nog wel een paar maanden. Sanny en Arie hebben nu een bespreking met hun architect Jan Stegink. En hij heeft zijn eerste ontwerp klaar. Dat gaat hij aan hun presenteren. En ik ben heel benieuwd naar hun reacties en wat het allemaal voor voeten in aarde heeft. Kom erbij, Jan. Ja, nou ja, waar we het over hadden met de ramen en de deur. Dit raam gaat dicht. Ja. Hier komt jouw keuken, die gaat veel groter worden. Die komt hier te staan. Deze deur gaan we wel gebruiken. En hier komt dan de hal waar je vanuit de tuin door je hal naar je leefkeuken kan komen. Jan, we zitten hier bij de tekeningen die jij hebt gemaakt voor de familie Stoker. Ze hebben jou op een goed moment benaderd om hun te gaan helpen bij de plannen die ze hadden om te gaan verbouwen. Ja, dat klopt. Dat contact ontstaat. En dan ga je naar de mensen toe om een gesprek met de mensen te hebben. En dan hoor je hun wensen aan en waar ze naartoe willen. En dan probeer je als architect uit te leggen wat je voor een opdrachtgever, of in dit geval voor Arie en Sanny, kan betekenen. Ik ben nu heel erg benieuwd wat jij eigenlijk hebt gemaakt. Ja, nou, de eerste schetsen zijn inderdaad tot stand gekomen. En dan begin ik altijd maar met het tekenen van wat is er want nu. Dit komt me namelijk vrij bekend voor. Ja, dit. Dat klopt. En ik heb hier aangegeven in deze schets wat straks de nieuwe situatie zal zijn. En daarin in dat ontwerp is geprobeerd om de huidige schuurgarage van oudsher, maar wat nu al als slaapkamer is, te integreren in het gehele nieuwe ontwerp. Ja. Dus daar is dan de esthetische waarde die je als architect kan inbrengen. Ja. Komt daar denk ik tot zijn recht. Dat is natuurlijk ook belangrijk, want het is jouw handtekening ook. Dat is ook belangrijk. Dus daar komt een stuk handschrift van Jan als ontwerper komt naar voren. Als mensen zelf aan de gang gaan, dan zien ze meer drempels dan mogelijkheden. En je probeert hun daarin te helpen en dat blikveld te openen. Want je doet een investering nu en dat doe je niet voor een korte periode. Die hoop je nog een lange tijd plezier van te hebben. Dus als iemand dan bijvoorbeeld aan een rolstoel raakt, dat je rekening houdt met draaicirkels. Mm-hmm. Dus dat je in een keuken terecht kan en daar het eten kan blijven voor bereiden. Mm-hmm. En dat je goed rond een tafel kan aanschuiven. Mensen vinden het over het algemeen verschrikkelijk om te verbouwen en de boel over de hoop te halen. Verzag jij het verbouwenleed eigenlijk? Dat probeer ik wel. Ik probeer dat echt vanaf het moment dat die mensen dat beslissen en de keuze dat ze een architect aan tafel zetten. Vind ik het naast de esthetische kwaliteit en het ontwerpen wat je doet, om de mensen zoveel mogelijk met het project te betrekken en er ook eigenlijk een feest van te maken. Mm. Dat het niet pas een feest is als er over een periode het gebouw klaar is, maar vanaf het moment dat je daar aan de gang gaat, dat je daar gewoon met plezier aan werkt. Dus straks een keuken uitzoeken, tegels, kleuren bepalen met elkaar, dat gewoon leuk is om aan te werken. In welk stadium zijn we nu? Nou ja, de ruwbouw staat er nou, hè. Het dak zit erop en nu moet het spulletje nog afgewerkt worden. Met hoeveel zijn ze steeds hier? Twee. Oh. En af en toe komt de installateur voor het licht en voor het water. Maar voor het al 90% zijn hun er elke dag. Zijn het aardige kerels?
Ja hoor, is goed mee te praten, gaat goed. Meneer Vogel is zeer te spreken over zijn aannemer. Oh, dat is fijn. Dat is fijn om te horen. Qua overlast. Ik vind dat je behoorlijk lawaai maakt, maar hij is blij. Zo af en toe moet dat, hè. Ja. Hoe gaat het? Nou, het dak zit erop, dus het is waterdicht, zeg maar. Ik zie hier een lichtkoepel. Ja, dat klopt. We hebben dat gekozen voor een lichtkoepel om het licht in de keuken zo groot mogelijk te houden. Ja. Mooi. Ziet er allemaal goed uit. Gaat hard, hè? Ja, dat dacht ik. Ja. Nou, timmer nog even lekker door, zou ik zeggen. We hebben in dit geval Sanny en Arie zelf ook dingen ingebracht dat je dacht, hé, dat is een goed plan, daar ga ik op door. Het zelf heel erg graag willen is zo'n tochtportaal in de woning. Dus niet rechtstreeks vanuit de tuin de eetkamer of de leefkeuken binnenkomen. En dan denk je, ja, dat is een sta in de weg. Je kan, dus daar ben ik over gaan nadenken. Je kan het ook omdraaien. Van, er moet ook een toegang naar de slaapkamer komen. Kunnen we dat dan via die ruimte doen? Dus dan ga je proberen zo'n ruimte meer betekenis te geven. En ga je daar dan inderdaad een garderobe van maken. Dat je daar ook wel wat spullen kan ophangen. Ja. En dat het niet alleen een extra deur is naar een volgende ruimte of naar buiten. Want hier tekenen zich al de contouren van die lekkere grote leefkeuken af. Ja, precies. Ja. Met een hele grote schuifbui daarin. Waarin de relatie met binnen en buiten in de woning gelegd wordt. Je gaat Ojo ook eigenlijk nog een beetje bemoeien met de tuin en dat soort dingen. Nou ja, bemoeien. Ja, ook daarin probeer je de adviseren. Nou ja, probeer je Arie en Sanny. Ze hebben het zelf ook wel. Dat beseffen ze ook wel. Dat je, nou, sowieso gaat de tuin op de schop. Hè, want er gaat een aannemer aan de gang. Dat je daar wat mee kan. Maar als je de huidige situatie van de tuin. Daar zit nog een mooie vijverpartij in. Een heel lage beplanting. Nou, dat is eigenlijk hetzelfde verhaal weer. Ook maakt de tuin dan meteen toekomstbestendig. Ja, als je je huis gelijkvloers maakt, dan ook je tuin. Ja, dat sowieso. Ja. Hè, dus over zo'n schuifbui, lage dorpels, dat je daar gewoon ook, ben je niet de rolstoel gebonden, maar gewoon je voeten til je wat minder hoog om als je ouder wordt, dat je daar gewoon op een prettige manier naar buiten kan lopen en op je terras buiten terecht kan. Help jij de mensen ook, want moeten zij straks een vergunning aanvragen of toestemming bij de gemeente? Ja, je begeleidt de mensen in het hele proces, dus van de eerste ideevorming tot de keuze van een aannemer, een constructeur die betrokken wordt bij een project, met name als je aanpassingen aan gevels gaat doen, grote overspanningen. Maar ook een traject van is er wel of geen bouwvergunning nodig. Met een opdrachtgever, in dit geval Arie en Sanny, dan gewoon een leuke tijd er ook van maken. Want over het algemeen is dat iets wat je één keer in je leven doet.